Goedenavond, beste kijkers. Vanavond hebben wij een heel bijzonder onderwerp. Een onderwerp dat velen van u zal aanspreken. Daarom wil ik graag beginnen met de kijkersvraag van vanavond. Kent u iemand met dementie in uw omgeving? De kans is heel groot omdat 1 op de 5 mensen in ons land met dementie te maken hebben. Misschien een familielid, een buur, een vriend of kennis of collega. Heel veel mensen komen iemand tegen met dementie. Heel dichtbij. Hoe om te gaan met dementie? Dat is de vraag die we vanavond bespreken. En daarvoor is onze gast in de studio hier, Carien de Vrieze. Hartelijk welkom, Carien. Carien, eigenlijk uit Brugge, maar al heel lang in Aardenburg. Ja. En al heel lang bezig met hoe om te gaan met dementie. Misschien wil je beginnen met daar iets over te vertellen. Wat is jouw carrière in het omgaan met de demente medemens? Ja, ik ben verpleegkundige van opleiding en ik heb vele jaren gewerkt in de ouderenzorg en daar is ook mijn voorliefde en mijn passie voor de zorg voor mensen met dementie gegroeid. En een paar jaar terug heb ik samen met een vriendin Stichting Dementievriendelijk Sluis opgericht, omdat we graag hier in de gemeente Sluis als vrijwilligers iets willen betekenen voor mensen met dementie en hun mantelzorgers. Ja, dus je bent oprichter van de Stichting Dementievriendelijk Sluis. Ja, klopt. En bovendien ben jij ook sinds 2 jaar, denk ik, 1 jaar, coördinator van het Centrum Jota hier in Oostburg. Ja. Ja, oké. Je zegt net, daar heb ik mijn passie voor het werken met dementie ontdekt of ontwikkeld. Ja. Zou je iets over die passie kunnen vertellen? Jazeker. Ik vind zorg dragen of omgaan met mensen met dementie vind ik een van de mooiste uitdagingen die er is. En eigenlijk komt dat omdat je bij mensen met dementie als omgeving zo het verschil kunt maken. Dementie is op dit moment niet te genezen, maar des te belangrijker is het hoe je mensen met dementie benadert, hoe je met hen omgaat en hoe je hen met respect benadert en hen een gevoel van veiligheid kunt bieden. Ja, daar komen we zo op terug. We gebruiken nu steeds het woord dementie. Ja. Misschien minstens zo bekend is het woord Alzheimer. Is dat hetzelfde? Nee, Alzheimer is een vorm van dementie en is ook wel de meest voorkomende vorm. Maar er zijn meer dan 50 soorten dementie. Oké. En is er in het algemeen iets te zeggen over wat er eigenlijk gebeurt als iemand dement wordt? Wat gebeurt er dan van binnen? Dan worden de hersencellen aangetast. Afhankelijk van de soort dementie gebeurt dat op verschillende manieren. Maar het gevolg is toch steeds dat de cognitieve functies aangetast worden en dat daardoor het dagelijks functioneren van iemand beperkt wordt en steeds achteruit gaat. Ja. Dan heb je die stichting opgericht, hè? Stichting Dementievriendelijk Sluis. En wat wil je met die stichting? Wat doet die stichting? Nou, wij zagen op een gegeven moment dat er tussen de reguliere zorg, die ook heel veel te bieden heeft, en de zorg die naasten bieden aan hun partner of vader of moeder met dementie, dat daar toch behoorlijk nog wat ruimte zat waar wij iets wilden of iets konden betekenen. Ja. Dus daardoor zijn we gaan nadenken van hoe kunnen we daar invulling aan geven. En wij hebben een aantal pijlers waarop ons aanbod gebaseerd is. Wij zorgen voor een stukje informatievoorziening in de vorm van training, goed omgaan met dementie. We hebben bij Jota een boekenkast staan waar boeken rond het thema kunnen uitgeleend worden. We bieden ook 1-op-1 ondersteuning bij mensen aan huis, als dat zich voordoet, als we daar iets kunnen in betekenen. En we organiseren een Alzheimercafé. Dat is een heel pakket. Ja, een Alzheimercafé, wat moet ik daarbij denken? Krijgen daar alle demente medemensen een borrel? Of? Een Alzheimercafé is een bijeenkomst waar een spreker uitgenodigd wordt die dan rond een bepaald thema een inleiding geeft. En waar mensen met dementie en hun naasten, maar ook alle geïnteresseerden welkom zijn. En waar dus op een informele manier ook informatievoorziening is. Ja.
Ja. En is dat vaak? Organiseer je dat dikwijls? Wij zijn gestart, ik denk 2018, met het organiseren in de gemeente Sluis. Voorheen was het alleen in Terneuzen. En wij organiseren 2 tot 3 keer in het voorjaar, 2 tot 3 keer in het najaar. Oké. Ja, en voor iedereen toegankelijk? Ja, voor iedereen. Ook gratis. Je had het ook net over 1-op-1 zorg, hè? Ja. Dat betekent waarschijnlijk dat je daar vrijwilligers voor nodig hebt, of niet? Ja, dat klopt. Wij hebben een aantal vrijwilligers bij Stichting Dementievriendelijk Sluis die bereid zijn om inderdaad 1-op-1 ondersteuning te bieden, een stukje op weg te gaan met mensen in de thuissituatie. En wat moet je kunnen om vrijwilliger te mogen worden bij de stichting? Op dit moment is het zo dat onze vrijwilligers allemaal een zorgachtergrond hebben. Oh ja. En dat zij ook eerst de training goed omgaan met dementie volgen. Maar het is geen strikte voorwaarde om een zorgachtergrond te hebben. Als er iemand zich meldt, dan gaan we in gesprek. En dan voel je al heel snel van, dit is iemand die het zeker kan leren en die er de feeling voor heeft. Maar het gaat dus eigenlijk niet alleen om medische zorg, maar het gaat ook om gezelschap houden en wandelen en dat soort dingen. Hè? Het gaat eigenlijk niet om medische zorg vanuit Stichting Dementievriendelijk Sluis. Het is vooral inderdaad op weg gaan. Ja. Samen een spelletje of een eindje wandelen of ondersteunen bij dagdagelijkse activiteiten. Ja. Dus dat is te leren, denk ik. Hè? Zeker te leren, ja. Ja. Nu heb ik jou goed leren kennen. Ik zeg ook de hele tijd jij en dat mocht. Zeker. Omdat jij al geruime tijd de zorg, een grote bijdrage levert aan de zorg voor mijn demente echtgenote Brigitte. En dat doe je met ontzettend veel liefde en geduld. En misschien, en ik bewonder dat enorm hoe je dat doet. En ik zie ook, nou ja, laat ik het aan jou vragen. Wat is voor jou belangrijk in het omgaan met een demente medemens? Wat is voor jou belangrijk? Voor mij is heel belangrijk om de mens te blijven zien. Mensen met dementie zijn en blijven in de eerste plaats mens. Wat er ook gebeurt, hoezeer hun functioneren ook beperkt wordt, hoe kwetsbaar ze ook zijn. Ja. Ze zijn mens en van daaruit vind ik een gelijkwaardige benadering echt heel belangrijk. Ja, daarom ben ik zo blij met jou, want ik zie het precies hetzelfde. Je weet dat ik ooit een gedichtje heb geschreven over dat hele proces van dementie, meerdere gedichten. Ja. Maar een van die gedichtjes, dat zegt: ik zie het elke dag, ik zie het aan haar warme lach. Zij is niet haar gebroken brein, zoals men niet gebroken been kan zijn. En dat zie ik jou zo doen in je omgang met, in dit geval Brigitte, dat je haar niet als dement ziet, maar als een intacte mens die lijdt aan dementie. Klopt dat? Ja, klopt zeker. En daarom spreek ik ook niet graag over een dement iemand, maar over Brigitte met dementie of een persoon met dementie. Zoals je welke andere ziekte dan ook zou kunnen hebben. Precies. Ja. Maar de mens die blijft voorop staan. Ja. Wat is wezenlijk in het goed omgaan met een demente medemens? Zou je daar nog eens iets over kunnen zeggen? Ja, inderdaad, de mens blijven zien en vanuit de relatie met die mens, die persoon zo goed mogelijk leren kennen, zodanig dat je je kunt inleven in die persoon en dat woorden eigenlijk niet meer zo belangrijk zijn, dat je elkaar zo goed begrijpt dat je die persoon de goede benadering kunt geven en kunt aanvullen waar bij die persoon zelf de beperking zit. Ja. Zodanig dat hij of zij er zo weinig mogelijk last van heeft dat dingen moeilijk gaan. Ja. Woorden zijn minder belangrijk, zeg je. Ja. Terwijl wij in het gewone leven voornamelijk denken tenminste dat we met woorden communiceren. Ja. Op een gegeven moment in het proces van de ziekte, dan zie je bij de meeste mensen dat woorden moeilijker worden, dat mensen niet op de juiste woorden komen of geen goede zinnen meer kunnen vormen. Of soms dat het spreken helemaal wegvalt. En dan is het natuurlijk fijn als je gewoon die persoon toch blijft begrijpen. Ja.
En dat is mijn doelstelling. Wat je ook wel eens tegen mij gezegd hebt, is dat het zo belangrijk is om de ander als gelijkwaardig te blijven zien. Ja, zeker. Terwijl heel veel mensen denken dat een demente medemens eigenlijk onvolwaardig is geworden en niet gelijkwaardig. Hè? Ja, je hoort wel eens de uitspraak van hij of zij is een kastplantje. Vreselijk. Ja, vind ik echt een vreselijke uitspraak. Ja. Ik merk bij alle personen met dementie met wie ik omga, dat er inderdaad gewoon gelijkwaardigheid is. Dat je vanuit het gevoel, naarmate de cognitieve functies dan minder zijn, vanuit gevoel elkaar kunt benaderen en elkaar kunt verstaan. Ja. En dat is gewoon heel fijn. Ja. Ja. Misschien voor de duidelijkheid, cognitieve functie, dat is het rationele denken, hè? Ja. Ja. Dus dat verdwijnt, maar het gevoel en de intuïtie blijft intact en wordt relatief belangrijker eigenlijk, omdat de rest moeilijker wordt. Ja. En dat je dus wel vooral blijft kijken naar wat iemand wel kan. Ja, precies. Ja. Weet je, als je vragen stelt bijvoorbeeld, of je voelt, of je wil onderzoeken van wat iemand nog kan, dan lijkt het voor die persoon alsof hij een examen aan het doen is. En dat wil je niet. Ja, dus het hoofdstukje wat je vooral niet moet doen, hè? Inderdaad, ja. Bijvoorbeeld vragen stellen alsof het een examen is, zoals wat heel veel mensen geneigd zijn te doen, weet je nog wie ik ben? Ja, naar feiten vragen is eigenlijk helemaal niet aan de orde. Nee. Want dat is juist heel lastig. Dus als iemand een veilig gevoel wil geven, dan probeer je net die dingen te doen die wel nog goed gaan. En dat is inderdaad het gevoel. Of in de beginfase is dat nog heel veel met de juiste ondersteuning. Ja. En dat is ook wel een vergissing wat bij heel veel mensen leeft. Van zodra je de diagnose hebt, dat er eigenlijk bijna niks meer kan. Ja. Dat klopt echt niet. Nee. Als je maar de gepaste ondersteuning geeft, dan kan er juist nog heel veel. Ja. Wat ik ook gaandeweg zelf geleerd heb in dat proces met Brigitte, is dat je ook op moet houden iets te verwachten. Dus dat je bent geneigd om te verwachten dat iemand jou ziet of iets teruggeeft. Of, ook als de ander naar binnen toe geëmigreert, is het natuurlijk de kunst om niet teleurgesteld te zijn. Ja, dat is waar. Ja, eigenlijk is het samen zijn en zelf bieden wat je te bieden hebt in die relatie met die andere persoon, daar gaat het eigenlijk over. En dan komt vanzelf eigenlijk wel de reactie. Ja. Ik zeg wel eens, je moet eigenlijk je ego parkeren. Ja, hè? Inderdaad. Het gaat niet meer om mij, het gaat om met aandacht aanwezig zijn bij de ander. Ja. Zonder verwachtingen. Ja. En juist dan komt die wisselwerking. Ja. En dat vraagt heel veel tijd en geduld. Ja. En dan komt natuurlijk de vraag, kan dat in een zorginstelling? Heel veel demente mensen komen vroeg of laat terecht in zorginstellingen. Ja, je hebt er zelf ook lang gewerkt. Ja. Wat mijn ervaring is dat medewerkers in een zorginstelling heel graag willen op die manier werken en daar ook heel erg hun best voor doen. Alleen door tijdsgebrek is het niet mogelijk om het te doen zoals ik het bijvoorbeeld 1-op-1 bij Brigitte kan doen. Ja. Want er moet natuurlijk heel veel en er zijn tegenwoordig ook heel veel vacatures in de zorg. Dus door te weinig handen, dan moet je toch dingen anders gaan doen, sneller gaan doen. Ja, en dan is er weinig gelegenheid voor geduld en tijd nemen. En, Ja. Terwijl ik het iedereen gun om wel die tijd te hebben. Ja. Sowieso de mensen met dementie, maar ook de zorgmedewerkers. Het is gewoon voor jezelf ook heel fijn als je het zo kunt doen. Ja. Dus niks ten nadele van al die mensen die zo ontzettend hun best doen in de zorg. Nee, absoluut niet. Maar ze staan natuurlijk onder zo'n grote druk en zo'n groot personeelsgebrek. Ja. Oké. Kan het thuis? Dat is dan de volgende vraag. De vorige was, kan het in een zorginstelling? Ja. Maar kan het thuis? Kan je het thuis zo organiseren dat er wel die tijd en dat geduld en die aandacht is? En hou je dat vol? Of hoe hou je dat vol? Ja.
Wat ik een hele belangrijke vind, is dat de partner of de zoon of dochter het niet alleen moet willen doen. Ik denk dat dat ook niet te doen is alleen en dat je dat ook echt niet moet willen. Je hebt zeker steun nodig van je omgeving, van je familie, van je vriendenkring. Ja. En uiteraard ook van professionele zorg. Ja, dat kan ik uit ervaring bevestigen. Ja. Ja. Maar denk je dat iedereen het kan? Of het kan leren? Eigenlijk denk ik dat er heel veel te leren valt. En als je het graag wil, dan valt er echt heel veel te leren. Ja. Ik durf bijna zeggen dat iedereen die gemotiveerd is, het kan. Ja. Ja. Maar dan wel, denk ik, vaak met verpleegkundige ondersteuning. De combinatie. Thuiszorg. Of, ja. Want het netwerk, de vriendenkring of de familie, die kunnen voor de continuïteit in huis zorgen. Die kunnen de naasten ook de nodige steun geven en de ruimte geven om ook nog een stukje eigen leven te hebben. Ja. Want ook dat zie je dat dat heel belangrijk is. Dat is wel interessant waar je nou over begint. Dat netwerk, hè? Ja. Het netwerk is echt heel erg belangrijk, hè? Ja. En veel mensen vinden het lastig om hulp te vragen, terwijl ik ervan overtuigd ben dat heel veel mensen uit de omgeving wel bereid zijn om ondersteuning te bieden. Ja. Nou ja, wij maken zelf het voorbeeld mee bij ons thuis natuurlijk. Ja. Van dat we op een gegeven moment een aantal mensen bij elkaar geroepen hebben en gezegd, dit is de situatie en wie wil erin stappen. Ja. En dat we nu eigenlijk een behoorlijk opvangnetwerk hebben. Ja. Met zelfs een rooster van mensen die regelmatig komen en zo. Ja. Dus durven vragen. Zeker. Loont wel, hè? Ja. En ook kijken wat bij je past. Want je kunt het heel graag thuis willen doen. En 1 op 1 en ondersteuning van het netwerk is heel mooi. Het kan ook zijn dat het op een gegeven moment beter past om toch iemand in het verpleeghuis te laten opnemen. Ja. Dat kan. Ja. En dan hoor ik van verschillende mensen, komt er een enorm schuldgevoel tevoorschijn. Ja. Het gevoel, ik heb gefaald, ik ben tekortgeschoten, ik heb de ander gedumpt in een instelling. Ja. Dat. Heel jammer, want mensen zijn vaak al heel ver over hun grens gegaan. Hebben ze hun grenzen al heel ver verlegd in de zorg voor hun naasten. Dus dat schuldgevoel, dat is makkelijk gezegd, maar dat is gewoon niet terecht. Dat is echt heel jammer. Nee. Ja, dat is een beetje, dat zijn de twee uitersten, hè? Het tot heel ver over je grens gaan. Of al in het eerste stadium zeggen, laten we maar voor euthanasie kiezen. Ja. Want die ken ik ook. Ja, dat bestaat. Ja. En toch denk ik dat je dan heel veel mist. Dat je heel veel geluksmomentjes nog mist. Ja? Ja. Kan je iets vertellen over wat je dan mist? Nou ja, zelf ervaar ik de zorg voor mensen met dementie als gewoon heel verrijkend. Kijk, mensen met dementie die zijn doordat hun geheugen, zeker hun korte termijn geheugen, maar later ook heel veel dingen uit het verleden verdwijnen, die zijn eigenlijk noodgedwongen, leven die in het moment. En als je kijkt in onze maatschappij hoe gehaast we zijn en hoezeer we denken aan wat er geweest is of wat we morgen of overmorgen of volgende week nog willen doen, dan is het voor mij een verademing om bij iemand met dementie te mogen zijn. En om uitgenodigd te worden om alleen maar in het moment er te zijn. Dus je zou zeggen, we kunnen ook veel leren van iemand die dementie heeft. Zoals bijvoorbeeld in het moment zijn, hier en nu leven. Ja. Geduld. Geduld, ja. En je gevoel laten spreken. Ja. Want dat is ook nodig in de interactie met iemand met dementie. Ja, je intuïtie ontwikkelen. Ja. Zal ik nog iets te zeggen over fysieke aanraking? Ja, heel veel mensen die in een verder stadium van de ziekte zitten, die vinden het fijn. Maar ik vind het wel belangrijk om het niet vanzelfsprekend te vinden dat mensen het fijn vinden. Ook hier is het goed om die persoon goed te leren kennen. Of om aan de naaste te vragen van hoe vond hij dat vroeger. Of om voorzichtig uit te proberen. Ja. Maar je ziet wel dat het vaak goed werkt. Dat mensen er ontspannen van worden. Dat ze ervan genieten.
zachte aanraking. Ja, inderdaad. Een beetje voetjes masseren. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Handmassage, voetmassage. Ja, ja. Ja. Denk jij dat iemand met dementie nog levensvreugde heeft? Ja, daar ben ik wel van overtuigd, ja. Ja? Ja, ja. Dat zie je ook. Dat zie ik. Ja, ik zie heel veel tevreden blikken, maar ook zelfs, zou ik durven zeggen, gelukkige gezichten. En mensen die, die echt blij zijn. Die genieten van de dingen, die genieten van iemand die op een zachte manier nabij is. Ja, ja. En zou je dan ook kunnen zeggen dat het leven van iemand met dementie nog zinvol is? Ja, ja, ik vind persoonlijk van wel. Ja, Ja. ja. Omwille van die geluksmomentjes en omwille van de mensen die persoon nabij zijn, die samen die zorg kunnen bieden. Ja. Ja. Dat is ook wel iets wat ik om me heen zie bij ons thuis. Ja. Dat ook de mensen die zorg komen bieden, eigenlijk gelukkig worden en het een zinvolle bezigheid vinden om aanwezig te zijn. Ja, maar Ja. weet je, als je er echt de tijd kunt voor nemen en je kunt het op maat doen van de persoon waar je zorg voor draagt, dan kun je die ondersteuning zo bieden dat die persoon echt zoveel mogelijk nog zichzelf kan zijn. En kan leven zoals die graag zou willen leven, met de mogelijkheden die er nog zijn. En wat ik merk is dat je dan als zorgverlener, dat je daar ook gelukkig van wordt, als je dat kunt bieden. Ja. Sommige van onze hulpverleners zeggen ook, het is een pure vorm van meditatie om bij haar te zijn. Ja. Spreek je dat aan? Ja, zeker. Ja. Je wordt echt uitgenodigd om in aandacht te zijn en in aandacht te blijven. Ja. Ja, heel fijn om te doen. Ja, ik denk zelf vaak, Brigitte is een soort boeddha die ons onderwijst in al dit soort dingen eigenlijk. Ja. Ja. Dus ook al zegt ze niets meer, door haar manier van aanwezig zijn en de vrede die ze uitstraalt, de glimlach. Ja. Ja. Maar ook haar antwoord op wat je doet. Of, Ja. je voelt bijvoorbeeld, als je een keer teruggehaast bent, dan krijg je direct die spiegel voor. Dus Ja. dan word je in de goede modus gebracht, zeg maar. Ja, Ja. dat is ook waar. Ja. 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 Dus jouw boodschap is eigenlijk beschouw de medemens als een volwaardig mens. Ja, zeker. Kijk vooral naar hen als mens. En als mens, weliswaar met dementie, maar vooral als mens. Ja. Ja. En blijf ze ook volwaardig betrekken zo lang mogelijk in het gewone dagelijkse leven. Ja, zeker weten. Met alles wat ze wel kunnen. Ja, en zeker, er is een hele periode waarin dat ook in de maatschappij nog mogelijk is om mee te doen. Ja. Als je bijvoorbeeld lid bent van een sportclub en als de andere mensen van die sportclub weten hoe met die persoon om te gaan, dan kan dat nog heel lang nog heel lang verder gezet worden. Ja. Ja. Ook dat weet ik uit ervaring, want onze Brigitte was danslerares. En die heeft nog heel lang met steun van haar leerlingen eigenlijk dans kunnen blijven geven. Ja, ja. Omdat ze haar in die rol nog steeds waardeerden en hielpen. Ja, ja. Ja. En ook dat is eigenlijk een oproep van Stichting Dementievriendelijk Sluis. Dat de maatschappij die rol oppakt, zeg maar, om een veilige en respectvolle omgeving te creëren voor mensen met dementie. Want je bent niet erg tevreden over hoe de maatschappij... Nou, niet erg tevreden. Ik denk dat er nog veel winst te halen is. En dat met een stukje informatievoorziening en bewustwording, dat er nog heel veel meer mogelijk is. Dat mensen bijvoorbeeld met dementie die bij de supermarkt komen, als die op een goede manier benaderd worden, dat ze het fijn vinden om geholpen te worden. Ja. En dat ze weer terug durven keren. Ja. Dus het hele idee van kastplantje moeten we laten varen. Ja. En we moeten de medemens gaan zien als een volwaardige medemens eigenlijk. Ja. Ja. En zoveel mogelijk met liefde en aandacht omringen. Ja, mooi. En daar hebben we dus vrijwilligers voor nodig. Ja. Ook bij de stichting. Ja, klopt. Ja. Dus ik ga dat even tegen de kijker zeggen.
Als je mee wilt doen, als je ook wil oefenen of bij wilt dragen, wil leren werken met of omgaan met mensen met dementie, meld je dan bij de stichting Dementievriendelijk Sluis. Of als je zelf met dementie te maken hebt, meld je dan ook daar om hulp. Het telefoonnummer heb ik hier. Mag ik jouw telefoonnummer geven? Het mobiele telefoonnummer wat je dan kan bellen is 06 23 86 50 04. Hartelijk dank voor het kijken.